Dag iedereen, welkom bij Anima Pilates Studio. Hier zijn we klaar voor onze vierde live streaming. Bedankt om hier te zijn, bedankt om de les te willen volgen. De les is geschikt voor iedereen. Iedereen mag meedoen. Maar natuurlijk zijn er bepaalde omstandigheden dat vragen een beetje meer aandacht. En dat is bijvoorbeeld bij nekproblemen, bij rugproblemen. Niet forceren, kies altijd de versie van de oefening dat ik zei, dat is dus met hoofd op de maat. Zet een kussen onder je bekken als je onderrugproblemen heeft. En als een oefening pijnlijk of ongemakkelijk voor jou is, sla gewoon de oefening over. Dus niets forceren, het is nooit de bedoeling je lichaam te forceren voor een oefening of de andere. Dus probeer zeer bewust je lichaam luisteren en de les in. Dus we starten. Ga staan op je maat met je benen aan heupbreedte. En we gaan in diep, adem in. En diep adem uit doen. Diep in. En uit. En nog een keer inademen. Uitademen. Belangrijk aandachtspunt in Pilates is de ademhaling. Dus vandaag ga ik een beetje erover praten. Plaats de handen op de ribbenkast, dus met de grote vingers tegen elkaar hier in het midden. Inademen moet je ribben maken zijwaarts openen. Dus 1. Uitademen, de handen komen opnieuw toe. En je brengt je navel diep naar binnen, naar je wervelkolom, maar zonder de vorm van je rug te veranderen. Dus inademen in je ribben. Buiken getrokken, uitademen. Blijf intrekken van de buik. Probeer ook de bekkenbodemspieren te engageren. Dus adem in. Adem uit. En nog een keer inademen. Uitademen. Oké. Kruis de armen achter jouw rug. Maak een V met de voeten, Pilates positie. En we starten zachte oefeningen voor de nek. Dus heen en terug. So go standing with your feet in a V shape. And just make half circles with your head. To the left, to the right. Stop down. Kijk op en neer. Adem in op. Adem uit neer. Breathe in. Breathe out. And once again. Stop in het centrum. Kijk rechts. Kijk links. Over de schouder. Draai de schouders niet mee. Hou de schouders laag en open. Hoofd draait naar rechts en naar links. Oké, nog een keer. En links. Oké, en dan de laatste positie. Kantel je hoofd naar rechts. Naar links. Naar rechts. Naar links. En nog een keer rechts. En links. Goed, stop op de rechterkant. Laat de armen los hangen aan beide kanten. Hand op je oor, trek naar beneden. En we tellen daar 15 secondjes. So hold this position 15 seconds. Try to open your shoulder. Probeer je schouder open te bewaren. En we maken nu hier kleine cirkels naar achter met de schouder. 1, 2, 3 en 4. Oké, wissel, andere kant. Hoofd gekanteld, hand op je oor, trek naar beneden. En we houden daar 15 seconden.
Oké, en dan maken we cirkels met de schouder naar achter. 1, 2, 3 en 4. Oké, hou de handen samen achter je, zit vlak, stretch naar achter, so pull your handen afterwards. Hier. Oké, breng je rechterarm voor jou en stretch hier, breng je arm, hand op je elleboog. En dan wissel naar de andere kant. Oké, dan de linkerhand aan je heup, rechterarm omhoog, arm in en stretch arm uit. En wissel. Linkerarm omhoog, arm in en stretch arm uit. Nog een keer, ademen op, arm dicht van je hoofd, uitademen, stretch en zoek lengte in je flank. En wissel arm in, arm uit, stretch. Oké, we maken cirkels met de schouders naar achter, grote cirkels. 1, 2, 3. Oké, ellebogen geplooid, de handen op de schouders en je maakt cirkels met de ellebogen geplooid. 2 en 3 en dan met gestrekte armen. 1, 2 en 3. Oké, wissel de richting. Voorwaarts 3, 2, 1. Oké, breng je armen opnieuw naar omhoog. Hou de handen vast. Vingers in elkaar gekruist. De handpalmen mooi toe. En stretch voor je hoofd tussen de armen. So try to keep your head between your arms. Inhale and exhale, stretch. Inhale. Exhale, stretch. Nog 2 keer. Adem in, adem uit en stretch. En de laatste keer, andere kant. Adem in, adem uit en stretch. Oké, goed. Open de armen. En we gaan starten. Workout met de stoel. Ik heb gevraagd om een stoel dichtbij te houden. Zo, hier is mijn stoel. Zet gewoon de stoel staan voor jou en een hand hier. Dus elleboog ontspannen, gewoon plooien. Hand, rechterhand hier, dus dit is mijn linkerhand, rechterhand achter mijn hoofd. En ik ga de knie plooien op. 6 keer. 1, 2, 3, 4, 5. En 6. Ik hou daar. Open. 1, 2, 3, 4, 5 en 6. Oké, en achterwaarts met beide handen op de stoel. Been gestrekt naar achter. Voet in flex. Plooien. 1. 2, 3, 4, 5 en 6. Oké, voeten samen en wissel. Ik ga mijn stoel hier brengen. Je mag gewoon naar de andere kant kijken als je wilt. Dus hier en dus mijn linkerhand achter de nek. Het is nu met mijn linkerbeen dat ik ga bewegen. Dus plooien 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, stay there. Open. 1, 2, 3, 4, 5 and 6. Okay. Turn to the chair. Bring your leg back. Flex with your foot and bend. 1,
2, 3, 4, 5 en 6. Oké, goed. Plooien en strekken. Je mag de handen daar laten of je mag de handen zetten achter je nek. Plooien en strekken, plooien, strekken, plooien, strekken. Oké, ik ga op het moment toe passeren naar de andere kant. Oké, en hier met mijn arm gestrekt, de knie naar voren. Ik ga dan naar achter. Ik zoek een mooi lange diagonale lijn van mijn hand tot aan mijn voet. Ondertussen komen de schouder, de heupen, de knie, allemaal in hetzelfde lijn. En daar ga ik de knie plooien. 1, 2, 3, 4, 5 en 6. Oké, blijf daar. Ga in een stuk naar voren. En terug. En een stuk naar voren. En terug. En de laatste keer. Even blijven. Even houden. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oké, arm naar beneden. En plooien, strekken. Oké, we doen precies hetzelfde. Andere kant. Dus we starten hier met de arm omhoog, knie omhoog en strekken we naar achter. En je gaat hier naar voren, lange lijn, mooie diagonale lijn van je hand tot aan je voet. En plooien, knie, 1, 2, 3, 4, 5 en 6. Laatste, blijven. Adem in en ga in een lijn naar voren. Houden daar. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oké, en voeten samen. Plooien en strekken. Plooien en strekken. Oké, dus volgende oefening mag je doen met de handen op de stoel. De hielen komen naar omhoog. De knieën plooien. De knieën strekken. De hielen op de mat. Hielen omhoog. Knieën plooien. Knieën strekken. En op de mat. En probeer van je hoofd tot aan je bekken. En een stuk te bewegen, blijf met een lange rug, blijf je buikspieren goed ontspannen. Dus inademen, uitademen, inademen, uitademen. Als je balans goed genoeg is, je kan proberen de oefening te doen zonder de handen. Dus hier 1, 1. Okay, so if your balance is pretty good, you can try the opening without holding from the chair. Otherwise, keep your fingers on the chair just to keep your back really, really right in a vertical position. Up, neer, up en neer. Okay, draai je voeten in parallel positie. Just turn your feet to a parallel position. Go standing up your toes. Bend the knees. And we're going to put the heels down. So one at a time. Right and left. And right and left. So de hielen naar beneden afwezig. Er is altijd één hiel dat blijft in zijn plaats. De andere gaat naar beneden. Nog. 6, 5, 4, 3, 2, 1 en stop. Oké, we maken een test van evenwicht. Armen gestrekt, buiken getrokken, houden, blijven, blijven, blijven nog. En breng je armen naar de zijkanten.
Blijven, blijven en hielen op de grond. Oké, plooien en strekken. Plooien en strekken. Oké, goed. Ik ga mijn stoel aan de kant zetten. Straks gaan we de stoel nog gebruiken. Maar momenteel ga ik gewoon de laatste gedeelte van de opwarming doen. Voorover buigen en rechtop staan. Dus de armen omhoog, adem in. Voorover buigen, adem uit. Als je rugproblemen heeft, je mag het meer lichtjes plooien. Adem in. En rol af. Wervel naar wervel. Naar wervel. Dus ik ga dat tonen op die manier. Let op met je rug. Bij onderrugproblemen. Knieën geplooid. Buiken getrokken. Inademen. En afrollen. Adem in. Voorover buigen. Adem uit. Adem in. En afrollen. Wervel naar wervel. En de laatste keer. In. Voorover buigen. Uitademen. De benen mogen ook gestrekt blijven. Adem in. En afrollen. Wervel naar wervel. Alright, we're going to start the exercises in the mat. Dus we gaan starten de oefeningen op de mat. Ga op je mat zitten met gebogen knieën, de handen achter de knieholder. Een mooi lange rug om te starten. En vandaar gaan we een mooie rug maken naar achter. Dus de navel diep naar binnen trekken. De rug krom maken aan de hoogte. En de ellebogen gaan gestrekt. Ellebogen geplooid en we brengen de schouders terug naar voren. Achteruit. Vooruit inademen. Achteruit uitademen. Adem in. Adem uit. Adem in. Adem uit. Adem in. Adem uit en blijf daar. Blijven. Strek de armen naar voren, draai de handen naar binnen. En open, toe. Open, toe. Open en toe. Laatste keer open en toe. Handen samen. Strek de armen voor jou en ga naar voren. Armen helemaal omhoog. En dan naar voren. Open de knieën en stretch. Oké, in de tweede ronde. Ik ga zitten op die manier en kijken naar jullie. Dus de knieën zijn hier geplooid. De handen achter de knieholte. We gaan afrollen hier. En naar voren. En naar achter. En naar voren. Derde keer. En naar voren, langere. Laatste keer, blijf daarachter. Strek je armen. Open. En toe. Open en toe. Volhouden, open. Toe. Volhouden, volhouden. Nog 2 keer. Toe. En de laatste, open. Toe. Handen samen. Lang naar voren. Open de knieën en stretch tussen de knieën. Houd de voeten vast. En stretch daar. Oké, goed. Zuivere spieren. We gaan de ellebogen kruisen hier. Gaan naar achter. Draaien naar rechts. In het centrum. Draaien naar links. Terug in het centrum. Strek je armen en terug naar voren. Dus inademen, kruis de ellebogen. Uitademen, bolle rug. Inademen, voorbereiding. Uitademen, rechts. Links. Inademen, strek je armen. Uitademen, ga terug naar voren. Breathe in. Breathe out, go backwards. Breathe in. Breathe out, turn and turn. Breathe in
straighten arms, breathe out, come right sitting. Adem in, adem uit. Inademen voor beweging, uitademen. Inademen centrum, adem gestrekt, uitademen en naar voren. En de laatste keer, vierde en laatste, inademen. Uitademen, bolle rug. Inademen. Centrum, inademen, strek je armen en naar voren. Uitademen, breng je armen helemaal omhoog. En ga tussen de knieën stretchen. Oké, en dan gaan we afrollen en oprollen. De eerste keer met de handen achter de knieën. En dan, je mag blijven doen op die manier als je moeilijk heeft om terug te keren van de liggende positie. So what I'm saying is we're going to make the roll back and roll up with the hands after the knees. But so the first one. So for the next, you can continue doing with the hands there if you have difficult to come in sitting again. So breathe in, breathe out, and out. Wervel, wervel, strek je armen, maak een cirkel met de armen, adem in, breng ze naar het plafond, hoofd omhoog, buigen trekken en oprollen. Oké. En dan met de armen gestrekt voor jou, adem in. Buiken getrokken, bolle rug. Stretch out, open de armen, adem in. Hoofd omhoog, hoofd tussen de armen, buiken getrokken en oprollen. Met de buikspieren werken, inademen. Naar voren, uitademen. Inademen. Blijf kijken naar de buik, maak een bolle rug, langzaam, stukje per stukje, wervel naar de maat. Stretch uit, adem in, open de armen. Armen omhoog, hoofd omhoog tussen de armen en op, adem uit. En de laatste keer, inademen, armen voor jou, uitademen, gaan naar voren. Inademen, uitademen, afrollen. Uitstrekken, adem in, cirkel ademen, hoofd omhoog, tussen de armen, buiken getrokken en oprollen. Open de knieën en ga nog een keer stretchen hier tussen. Oké, en dan met de benen volledig gestrekt. We gaan naar beneden om deze keer te blijven meer liggen en starten met de 100. Dus even als herinnering. In de 100 gaan we armen in pompenbeweging doen. Op neer. In 8 tempo, dus 4 tempo. Inademen, 4 tempo, uitademen. En dat gaan we 12 keer. En dat maakt in totaal weer 100. Dus ga als je wilt met je zitvlak een klein beetje dichter van je hielen. Ga naar achter. En de positie van je schouders moet hier zijn, dus dat ze niet zakken. Hou ze hoog. En de armen hier gestrekt. Positie 1, positie 2, positie 3. Je mag blijven in de hele tijd of je mag veranderen naar 2 en naar 3 als ik dat zeg. En ook bij nekproblemen, zet best een hand onder je nek en blijf bewegen met de andere arm. Bij 50 kan je dan wisselen en de andere arm gebruiken. So we're going to do the 100. We must pump with the arms 100 times, and we're going back and holding the shoulders and hoofd and neck high. We put the legs in, of well, here, of there, and we keep pushing down with the arms. Okay, if you have neck issues, you can put a hand behind your head, behind your neck, and continue the opening with one arm and then the other one. So, dan gaan we starten, adem in, bolle rug, ga neerleggen en starten hier. Knieën, tweede positie.
positie. Laatste. Plooi de knieën naar de borst, bend the knees and go lying down. Make circles with your pelvis to the right and to the left. So draai je bekken naar rechts en naar links. Oké, draai je hoofd, kijk naar rechts, kijk naar links, kijk rechts en links. Oké, we zetten de voeten op de mat. Armen strekt aan beide kanten en probeer daar te voelen wat de verschil is tussen een gedrukte rug, waar het bekken gekanteld is in beweging, dus je bekken maakt deze beweging en de onderrug gaat dan gedrukt in de mat, dat is imprint en dat is neutraal, waar ik heb een kleine ruimte onder mijn rug met genoeg om mijn hand erin te steken. Het is ook niet overdreven daar. Probeer je buikspieren blijven gebruiken om je rug van neutraal naar gedrukt te zetten. Vingers in het kruis, de handen onder je nek met ellebogen open en we gaan die ademhalingoefening doen. Dus adem in. En bij het uitademen breng je rug naar imprint positie. Buiken getrokken, dus hier zeer diep in je navel. Adem in, neutraal positie. Adem uit, gedrukte rug in de mat. Adem in, neutraal positie. Adem uit, druk je rug in de mat. So we're going here from imprint position to neutral position. With breath out, imprint. With breath in, neutral position for the pelvis and the back. Okay, once again, breathe in, breathe out, imprint. And last time, breathe in and breathe out. Heel belangrijk om te weten, in Pilates we proberen zoveel mogelijk de neutrale positie te bewaren. En voor sommige oefeningen is dat natuurlijk niet mogelijk. Als je borst als een kop komt, dan ga je rug automatisch drukken. Maar voel dat lastig voor jou, zet dan intussen onder je bekken en hou best hoofd op de mat. Strek je armen naar beide kanten en we gaan hier starten. Rechterbeen omhoog, linkerbeen daarbij. Rechts naar beneden en op, links naar beneden en op. En probeer de knie geplooid te bewaren en met de grote teen de mat aanraken. So try to keep your legs bended and go to the mat with your big toe. Breathe in, up, breathe out, near. Breathe in, up en neer. Op en neer. Op en neer. Op en neer. Nog 4, 3, 2 en laatste. Oké. En doe de knieën open en toe. Knees open, closed. Open, close. Ondertussen is je bekken in neutral positie. So hold the neutral position of your hips. Open, close. Knees open, close. Open, close. Open, close. Open and close. And bend the knees to your chest. Okay, we're going to put the feet on the mat. Foot apart, hold the knees together. So hold the knieën toe en je voeten een klein beetje uit elkaar. Vingers in elkaar gekruist, de handen onder je nek en de ellebogen goed open. Blijf kijken naar het plafond. Heel belangrijk hier om te weten, de ellebogen open moeten nooit hier komen, maar moeten ook niet overdreven naar achter gaan. Dus ellebogen open zijn eigenlijk een klein beetje diagonaal naar voren.
waar ze niet buiten jouw zichtbereik komen. Dus daar kan ik nog met de hoek van mijn ogen beide ellebogen zien. Dus dat is de juiste positie. Als ik hier ga, ik zie mijn ellebogen niet meer, maar ik ga op hetzelfde moment mijn schouderbladen forceren. Dus ik ga het zo tonen. Is hier en niet dat wat ik wil. De ellebogen blijven hier. En ik doe de beweging met mijn borstkas zonder de positie van de ellebogen te veranderen. Dus wat ik wil zeggen is dat mijn ellebogen gaan niet trekken hier, komen niet toe aan mijn hoofd. En ik probeer ook de afstand tussen mijn nek, tussen mijn kin en mijn borst niet dicht te krijgen. Dus het gaat een beetje kleiner worden, maar er moet ruimte zijn daartussen. Oké, dus we gaan hier liggen met de handen achter de nek, de ellebogen open, adem in en op in die tempo waar we komen omhoog, hoger en hoger. 3 secondjes houden en terug naar beneden. Dus breathe in and go up, higher, higher, hold on, 3 seconds and go down. Omhoog, inademen. Hold it. 3, 2, in en naar beneden. So 3 seconds. Breathe in, up, higher, higher, hold 3, 2, 1 and go down. In, up, houden, 5, 4, 3, 2, 1 en naar beneden. Once again, breathe in, up, houden, 5, 4, 3, 2, 1 and rest. Oké, goed. Adem gestrekt naar de kanten, de knieën open en toe, open, toe, open, toe. Goed, en we starten hier met de rechterknie geplooid, linkerbeen omhoog en we rollen daar naar voren. En we maken ons klaar voor de 5 oefeningen of buikspieren. So, de eerste is single leg stretch. Hand op de knie. Dus dit is mijn rechterknie, rechterhand aan de enkel, linkerhand aan de knie. Keer naar de borst, voorhoofd naar de knie en op die manier ga ik naar beneden en ik ben dan klaar om mijn benen zo afwisselend te trekken naar mijn borst. Als de nek problemen geeft, dan ga je liggen en plaats de handen onder je zitvlak en doe de oefening hier. Het is ook een goede oefening. Dus if you have leg of lower back issues, you can best lie down and do exercise doing this way. Okay, so inademen en wissel uit. En wissel in, wissel uit. Wissel 2, wissel uit. Wissel 3, 4, 5, 6. Oké, bend your knees. Hoofd naar de knieën en ga neerleggen op de mat. Oké, rechterbeen omhoog, links op de mat en met de poot van de benen gaan we zitten. En nu gaan we naar achter met beide benen, want de volgende is de double leg stretch. Dus je maakt een bolletje met de rug, kin naar de borst, hoofd naar de knieën en je rolt naar achter en je stopt op die punt waar je onder en middenrug op de mat zijn. En vandaar de armen en de benen diagonaal uitgestrekt, de handen zijn hier samen. En dan in cirkel met de armen en breng ik je terug naar jou. Inademen en uitademen. Als je probleem hebt met je nek, je kan de oefening doen hier. Hier en hier. En als je heeft onderrugproblemen, ben gestrekt en geplooid en met de handen onder je zitvlak. So those are the 3 positions. Here is the normal, with your head on the mat if you have neck issues, and lying on the mat with the hands under your pelvis if you have lower back problems. So 3,
2, 1. En we maken een extraatje waar we blijven houden. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oké. Knieën naar de borst. En we spreiden de knieën, voeten in vrij Pilates positie. Knieën open, tienen open. En we gaan voor de frogs. 2 mogelijkheden. Handen onder de nek. En je komt naar omhoog elke keer dat we beginnen te strekken. Of de handen onder je zitvlak. En je doet het oefening hier. Oké. Adem in. En strek uit. 2, 3, 4, 5 en 6. Blijft en klappen met de hielen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 en rust. Oké, goed. Strek de benen naar het plafond. De handen naar je bekken. Mag ook eronder zijn. En maak in 5 met je voeten. Als je moeilijk heeft om je benen zo gestrekt te bewaren, je mag zijn kindje plooien en in diamond vorm maken. In diamant vorm maken met de benen. En dan gaan we cirkels maken met de benen. Dus ze zijn gestrekt of ze zijn lichtjes geplooid. Maar de hielen zijn in beide gevallen mooi dicht. Adem in en cirkel. 2 en 3. Oké, en wissel de richting. 3, 2, 1. Oké, knieën plooien en strekken. Knieën plooien en strekken. Plooien en strekken. Oké, de knieën geplooid. Trek ze naar je borst. En dan adem en binnen uitgestrekt. Adem gestrekt naar het plafond. Hoofd omhoog, rug trekken en oprollen. Oké, alright. We gaan nu de volgende oefening doen, de scissors. Dus afwisselen benen op en neer. We starten met de rechterknie geplooid. Zet de handen achter de knieholte en ga dan achter. Je mag dat blijven met de been geplooid en je borst is omhoog. Of als je wil, je gaat best met het hoofd op de mat. En hier gestrekt 1 en 2 en 3. En dan gooi je vast hier dichter van je voet en je gaat trekken en op, trekken en op, trekken en op. En dan impuls met de been. En doe de andere kant. Knie geplooid, de handen achter de knieholte. Knie naar de borst, hoofd naar de knie, buiken getrokken. En rol bak, bak, bak. Blijf daar, strek en plooien. Strekken en plooien. Strekken en plooien. Strekken en blijven. Breng je handen naar omhoog. En trekken 1, 2 en 3. Oké, gaan we liggen. Beide benen op de mat. En dan gaan we starten. Zo, nogmaals 2 mogelijkheden. Je hoofd en de schouders mogen op de mat blijven. De handen onder je zitvlak. En de oefening hier doen. So that's the possibility if you have back of neck issues. You can make a small range of motion here. Or you can go with the high position, shoulders up, chin near to your chest, and holding fast next to your foot. Breathe in and change, breathe out. Adem in, adem uit, adem in, adem uit. Adem 3, 4, 5, 6, 7, en laatste. Cross the feet and go lie down.
Turn your head right and left. Okay, and the next one, crisscross. So we're going back to this movement, but we're turning the chest to the left and to the right with the motion of the wind of the legs. So we have here met zolderbeweging dan in de single stretch, but maar we draaien de borst naar de kant waar de knie gebogen is. En we proberen elke keer een klein secondje stoppen in het midden om te inademen en daar onze bekken mooi in zijn plaats bewaren. Dus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oké, en de knie naar de borst. En we gaan voor de laatste van de serie, double leg drop, de twee benen naar voren. Dus 1, 2, 3 en vandaar terug naar het plafond. We gaan een serie maken met de schouders en hoofd op de mat. En dan een tweede serie waar we kunnen proberen de schouders hoog te houden. De handen naar de bekken of eronder. 1, 2, 3. Try to keep the angle of your knees, of your legs, 45 degrees, so not lower than that. It's not necessary. 1, 2, 3, and with a lot of control, go back to the vertical. 1, 2, 3, with a lot of control, vertical. 1, 2, 3, control and up. And the last one, 1, 2, 3, control and up. Alright. Goed, dus de tweede is hetzelfde oefening, maar een beetje moeilijker met de borst omhoog. 1, 2, 3 en op. Je kan natuurlijk de eerste versie van de oefening herhalen. En met veel controle je benen terug naar de verticaal brengen. Dus het is niet gooien de benen naar omhoog, het is langzaam naar voren en langzaam terug. 1, 2, 3, buigingen trokken. 1, 2, 3, buigingen trokken. 1, 2, 3, buigen trekken. Laatste 3, 1 en op. En gaan we liggen. En stretch uit. Adem dit in. Adem dit uit. Oké, breng je armen naar beneden. Plooi de rechterknie. Zet de rechtervoet op de linkerknie. En trek je knie gekruist naar links. Als je hoofd draait naar rechts, je rechterarm gaat dan best open hier. Oké, kom terug in het centrum. En wissel aan de kant. Knie geplooid, hand op de knie. Trek naar beneden en kijk naar de andere kant. Oké, kom terug in het centrum. En dan zet beide voeten naast elkaar. En kantel je bekken naar rechts en naar links. Nog een keer rechts en links. Oké, dan blijf met de knieën geplooid. De voeten aan heupbreedte. Armen gestrekt aan beide kanten. Adem in. En langzaam wervel de wervel. Breng je bekken naar omhoog. Adem uit. Blijf je armen duwen op de mat. So keep pushing your hands in the mat. Breathe in. And very, very slowly breathe out and go down, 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 very slowly, vertebra after vertebra. Adem in. Druk je onderrug, kant op je bekken en dan bekken, onderrug, middenrug, ribben en rust op de schouders. Houd de ribben dicht, houd de buik getrokken, blijf je benen goed opspannen en de armen duwen op de mat. En dan plooi de linkerknie, strek naar het plafond.
plooien en naar beneden. Je kan ook de handen hier zetten, rechterbeen, gestrekt, geplooid en neer. Inademen, uitademen, inademen, uitademen. En rechts, 1, 1. En links, 1, uit, 1. Uit en de laatste, 1, uit, 1, uit. Armen gestrekt naar het plafond, adem in en ga langzaam wervel naar beneden. En dan breng je armen terug, knieën zakken, rechter links. Oké, nog één. Adem in. Druk je onderrug, kantel bekken, ga naar omhoog. So straight your left leg and your right arm and go here. 2. Dus tegenovergestelde kant. Linkerbeen, rechterarm. Nog 2 keer. En de laatste. Prima, zeer goed. Strek je arm, zet je voet op de mat en ga langzaam naar beneden. En pas toen je ligt op de mat, dan breng je je arm naar beneden. En we zijn klaar om te starten aan de andere kant. Dus adem in. Kantel je bekken, druk je onderrug, ga naar omhoog met je bekken. Onderrug, middenrug, regen en rust op de zolen. Je bekken goed duwen naar omhoog en rechterbeen gestrekt. Linkerarm naar achter. 1, 2, 3, 4. Oké, leg je arm, zet je voet op de mat, adem in en ga langzaam naar beneden. Wervel naar wervel. Armen omhoog. En we gaan een laatste serie doen, dat is een ademhalingoefening. Breathing noemt de oefening. Dus je gaat inademen en met een rap beweging naar omhoog gaan. Dan 8 seconden ademhaling houden. En dan uitademen, langzaam afrollen en je armen naar omhoog brengen. So it's the breathing exercise. You go in one motion. Breathe in and arms lower. No, sorry. Yes, that's right. Just arms up and one vertical after the other going down. So breathe in and breathe out. And so the arms must start here. Sorry, I was in my breath weight. Adem in, adem uit. Oké, adem in, houden, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, adem uit. Nog 2 keer, adem in, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, adem uit. En de laatste keer, adem in, houden, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oké, stretch armen en benen. Breng je armen omhoog, adem in. Voor rug, buigen trokken en naar voren. Oké, we gaan recht zitten. En we zetten de voeten uit elkaar aan de breedte van de maat, dus de zak. De tienen wijzen dan naar het plafond. Mooi lange rug. Als je dat probleem heeft om in die positie te zitten, je mag dan zitten op de stoel. Dus if your back, if you have problems or back pain, sitting at the same level with your feet and your
pelvis, you can sit on your chair and you can do the exercise this way. So here, 1, 2, and 3. Inhale and exhale. Okay, my other is sitting on the mat and stretching here forward. 1, 2, and 3. In, turn. In, turn. In, turn. Nog 3. Draaien, buigen, 2 en 3. En de laatste keer draaien, buigen, 3, 2, 1. Oké, en maak hier je knieën los. En we gaan op handen en knieën. Ik ga mijn handzoenen aandoen hier. Ik ga mijn zolen gaan zetten opnieuw. Dus we gaan staan hier op handen en knieën. De handen recht op de schouders, de knieën onder de heupen. Mooi platte rug, mooi ingetrokken buik. Probeer je knieën niet dicht te houden, maar uit elkaar recht onder de heupen. Zo heb je 4 steunpunten. So you must stand op 4 points. The hands under the shoulders, the knees under your hips. And please don't put your knees close together, but put them apart so you have 4 points to work with. So rechterbeen en linkerarm. Je raakt de mat aan hier met de vingers en hier achter met de tienen. Adem in en op. 2 en op. 3, 4, 5 en 6. En houden. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oké, handen knie op de mat. Stretch. En andere kant. So, right arm and left leg. And you're touching the mat with your fingers and with your toes. Breathe in to prepare, breathe out to come up. In. 2, 3, 4, 5 en 6. Blijf daar. Hold on. Oké, hand en knie op de mat en stretch. Oké, we starten met deze positie, dus de armen gestrekt voor jou, je mag de handen een kleintje uit elkaar brengen. Ik ga de oefening 1 keer doen in slow tempo, zo kan je het zien. Om te starten ga ik ook mijn voeten kruisen. Zo op het moment dat ik ga naar voren, mijn voeten mogen komen van de mat. Ik ga zo vooruit, ellebogen plooien, ellebogen strekken en naar achter. En probeer zo met de buikspieren blijven je rug naar boven toe, zodat je rug niet valt op die manier. Dus het is niet de bedoeling je rug te laten doorzakken, je bekken laten doorzakken en ook weer de schouders strekken hier. Probeer je rug in één stuk naar voren te bewegen, ellebogen plooien, ellebogen strekken, kracht voor je armen en naar achter. Zo, adem in naar voren, adem uit. Adem in, adem uit. Adem in, adem uit. Adem in en uit. Derde keer, adem in, adem uit. Adem in, adem uit. Laatste keer, adem in, adem uit. Adem in. Adem uit en rust. Je mag de armen brengen hier. Je kroon zetten op de mat. Kijk tussen de knieën naar achter. Adem diep in. Adem diep uit.
Oké, de handen op de mat. En zet de ellebogen hier. Knieën apart, de voeten uit elkaar. En we gaan daarvoor met de ellebogen naar een plankpositie. Voor de plank mag je blijven met de knieën op de mat. Of je kroont de dienen en je strekt je benen. Maar in feite je bekken blijft aan hetzelfde hoogte. Je bekken gaat niet omhoog, maar ook niet te laag. Dus hoe je bekken aan hetzelfde hoogte van je schouders ongeveer. So what I'm saying is that you must try to keep your pelvis at the same height that your shoulders are. So please try not to let your pelvis going down, but also don't do a pyramid with your pelvis. So keep here and try to keep engaging your belly. So breathe in, belly, and up. Blijf je buikspieren goed opspannen. Kijk naar je handen. De handen zijn daar samen. De ellebogen vormen een driehoek. En houden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Alright. And go backwards and stretch. Okay, good. The next one is going to be also a plank, but with strengthened arms. So de volgende is ook een plank, maar met de armen gestrekt. Hoewel, als je een probleem hebt met je ellebogen, of met je schouders, of met je polsen, je mag altijd opnieuw opteren voor deze positie. Dus idealiseren is met armen gestrekt, maar het is ook niet verplicht. De handen recht onder de schouders, inademen, buiken trekken, rechterbeen strekken en linkerbeen daarbij. Oké? En dat zijn we in plankpositie. En van hier gaan we de knie plooien. En wissel. En wissel. En wissel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 en 10. Oké, stretch naar achter. Breng je voeten dichter. En goed stretchen. Daar met je hoofd tussen de armen. En ga hier naar beneden. Oké, en dan gaan we een oefening doen van stretchen al de achterkant van jouw benen. So we're going to try to stretch really good the after training of muscles, so the calves and the hamstrings. So we started here. We go with the knees up. We go with the legs straight. We try to put the heels of the mat. Then we go up with the heels and we go back to the beginning. So, om te starten, adem in en breng je knieën naar omhoog. Adem uit en stretch your legs. Strek je been. Adem in, breng je hielen naar omhoog. Adem uit, ga terug naar het startpunt. Adem in. Adem uit, strek je benen. Probeer je hielen naar beneden te doen. Goed stretchen de achterkant van je benen. Adem in, de hielen omhoog. Adem uit, de knieën geplooid en terug naar de mat. Nog 2 keer. Inademen. Uitademen. Hielen naar beneden. Inademen. Hielen op. Uitademen. Nogmaals. Inademen.
Uitademen. Hielen naar beneden. Hielen op. En terug. En een klein extraatje. De laatste keer. Arm in. Knieën op. Adem uit. Benen gestrekt. Hoofd tussen de armen. Adem in. De hielen naar beneden. Adem uit. De hielen omhoog. En terug naar de mat. Oké, goed. En dan gaan we opnieuw zitten. En gaan op zijligging. Twee mogelijkheden. Ofwel, je houdt de oefening hier. In dit geval ga ik je vragen om de arm hier te kruisen. Om te voelen dat je flank niet zakt op die manier. Dus probeer blijven werken. Als je zit hier in lijn van mijn hoofd tot aan mijn schambeen. Dit is mooi diagonaal. Oké? Dus de arm mag hier zijn om een beetje te trekken hier naar omhoog. En dan strek de been. Je zet de been aan de hoogte van de heup en je brengt naar voren. En met de voet in flex naar achter. En met de voet in punt naar voren en in flex naar achter. Maar als deze positie te lastig voor jou voelt, je mag altijd voor deze opteren. En probeer mooi recht te blijven in je rug. En zo de oefening doen. En flex. Punt naar voren en flex naar achter. Oké, punt, flex, punt, flex. Nog 2 en flex. Laatste en flex. En blijf daar voor de punt. Cirkeltjes. 1, 2, 3 en 4. Cirkeltjes naar achter. 4, 3, 2, 1. Op en neer. Kort. 2, 3, 4, 5 en 6. En plooi de knieën, zet de voeten lichtjes op. Open, toe. Open, toe. Open, toe. Open, toe. Open, toe. Nog 2 keer. En de laatste. Oké. Dan strek je linkerbeen, dus je been van boven. En zet je voet zo plat op de mat. En breng de andere knie naar voren. En we gaan hier starten, zittend. En we gaan de hand op de knie zetten. Komen op de knie staan. En stretch. Arm open. Hand op je dij. En ga terug naar beneden. Oké? Dus ga naar voren. Hand op je dij. Op de knie. Open de arm. Kijk naar boven, naar je elleboog. Denk met je rechterarm mooi gestrekt. En dan open de arm. Hand op de dij. En naar beneden. En de laatste keer inademen. Naar omhoog. Open. Open. En ga naar beneden. Oké, en van hier blijven wij zitten. En we gaan de cellular stretching doen. Dus de knieën zijn goed geplooid. Hoewel, als dit ongemakkelijk is voor je heup, je mag de benen hier strekken. So if this position is not easy for your hips, you can put your leg straight in there. It's also okay. Oké, we starten aan de rechterkant. Dus adem in en stretch. En dan vast aan zijn been, arm omhoog en stretch. En dan de andere kant, elleboog op de mat, stretch. Vast aan zijn been, arm omhoog en stretch. En de laatste keer inademen, stretch. Terug vast aan zijn been, arm omhoog en stretch. Oké, van hier draaien. Kijk naar je linkerkant. Als deze positie te moeilijk voor jou is, niet doen. Het is een torsie van de romp. En dan wissel passeer de benen naar de andere kant. En we doen al de serie op de andere kant. Dus ofwel hier met de hand onder je flank om te voelen dat die spieren goed werken, dat die spieren zijn goed hangen hier. Of je gaat hier weer liggen en dan doe je de beweging hier en je probeert dat je bekken niet zakt naar voren.
Oké, dus ik ga die oefening hier doen, zodat jullie goed alles zien. Dus ik sta hier met mijn rechterbeen gestrekt. En ik ga naar voren met de voet in punt. En naar achter met de voet in flex. En naar voren adem ik in. En terug adem uit. Adem in. Adem in. Adem in. Adem in. Adem in. Nog 2 keer. And the last step, okay, stay there, make circles with your leg to the front. 4, 3, 2, 1. Backwards. 4, 3, 2, 1. Up, down, up, and in. 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Plooi de knieën, zet de voeten op, so put your feet a little bit higher and do a cleanse. Open, close, open, close. Try to keep this high, try to not falling down with a curved spine. So 4, 3, 2, and 1. Alright, and then we have de been strekken, de voet zetten hier op de mat, probeer je voet plat te zetten, dan de armen strek, deze hand komt aan de dij, adem in, hou op de knie en stretch en kijk naar boven in de elleboogholte, adem uit. Oké, en ga terug naar beneden, adem in, hou de knie, open de arm. En ga terug naar beneden. Adem in. Naar omhoog. Adem uit. En de laatste keer. Adem in. En naar omhoog. Adem uit. Oké, super. Zeer goed. We gaan zitten. De knieën geplooid, zeemermin naar de linkerkant. Dus nogmaals, als de oefening ongemakkelijk is voor je heup, je mag de benen strekken. So once again, if you're not comfortable with your knee bended, you can extend your leg down in diagonal. So starting to the left, breathe in and breathe out. Keep your arms straight, keep your elbow. Adem in, de arm komt dicht van je hoofd naar het plafond, zoek lekker hier. En dan adem in, kijk in je elleboogholte. Vast aan de zinbeen, arm omhoog en stretch. Elleboog mat, arm omhoog, kijk in de elleboogholte. En aan de andere kant strek arm naar het plafond. Stretch en bend. Oké, goed. En dan draai je om en kijk naar de rechterkant. Gooi de schouder ver van je oor. Een beetje vasthouden hier en stretch. En een torsie maken en stretch van je spieren. Zijn buikspieren en rugspieren. Oké, we brengen de knieën in het midden. En we gaan starten met het laatste blokje. En nog met de stoel. We gaan de stoel zetten hier op. En dat is voor de t-shirts. So, a quite difficult exercise. So we're going to help us with the chair. So we start here with one leg bended and the other one resting in the chair. So we gaan starten hier met één knie geplooid en de andere helft gestrekt, gewoon laten rusten op de stoel. Armen gestrekt naar het plafond, adem in, hoofd omhoog, buik getrokken, hou je vast aan de knie en ga op, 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 op en stop. En dan hier de handen aan de stoel, adem in, bolle rug. En aan.
afrollen, wervel naar wervel. Oké. Van de onderste been kan je de voet houden plat op de maat, maar het mag ook de tienen omhoog komen. Oké, als je vriend te lastig voelt voor jou in de hamstrings, achterkant van je been, dan laat je best de tienen naar omhoog komen. Arm 1, hoofd omhoog, buiken getrokken, je mag je vasthouden van de been en op, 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 op. En dan arm gestrekt hier, arm 1 en afrollen. Op het moment dat je komt aan de eind van de stoel, stop daar en strek je armen los van de stoel. En hold het. 6, 5, 4, 3, 2, 1, arm 1 en afrollen. Wervel naar wervel. Oké, we gaan proberen de andere kant. Dus de benen hier, rechtervoet op de maat, armen omhoog inademen. Hoofd omhoog, buiken trekken, je mag vasthouden van de knie en komen op. Het is goed mogelijk dat de ene kant gemakkelijker voor jou is dan de andere. Dan de handen hier, arm in, afrollen, langzaam afrollen, wervel naar wervel, op het punt dat je laat de stoel los, je mag vasthouden van de dek, of gewoon blijven met de armen gestrekt. Tweede keer, inademen. Hoofd omhoog, buiken trekken en oprollen. Op, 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 op. Hou je vast aan de stoel, breng je borsten naar voren. Arm 1. En afrollen, wervel naar wervel, naar wervel. Afrollen, stukje per stukje, vertebra after vertebra. En je komt neerleggen op de maat. So go lying down. And the third one, breathe in. Holding from your leg of knots, you go up with the belly muscles. Breathe in, breathe out, go backwards, and when you come to the end of your chair, straighten your arms and hold them. Hold them. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, adem in en ga naar beneden, adem uit. Oké, zet de benen daar. Goed, als je kan de oefening daar niet doen, is geen probleem. Je mag proberen te gaan tot waar je kan. En probeer ook een kleintje verder te liggen. Zo gaat de hoek van je benen iets langer zijn. Je kan ook blijven vasthouden van je knieën als je komt hier zitten. En dan breng je borst naar voren. Probeer de stoel aan te raken hier. En vandaar 1, 2, 3. En stop. Armen op en neer. Op en neer. Op en neer. Adem in. Je mag hier vasthouden en afrollen. Stukje per stukje. Oké, de laatste keer met de stoel. En dan komt zonder de stoel. Adem in. Buiken getrokken, hoofd omhoog en oprollen. Oké, hou je hier vast en trek je hoofd naar de knieën. Trekken, trekken, trekken. Oké, dan strek je armen naar voren. En je mag hier vasthouden. Je kunt je openen en strek je armen. Houden. Armen op en neer. 1, 2, 3, 4, 5 en 6. Arm in en afrollen. Oké, goed. En dan doe je benen en armen uitgestrekt. Doe de stoel aan de kant, so put your chair away. En we gaan de oefening proberen zonder de stoel. We gaan een beetje anders starten. Dus in plaats van starten van de liggende positie, jullie mogen hier starten. Oké? We gaan deze combineren met de rolling as a ball. Dus één keer dat je de oefening hebt gedaan, je mag 2 keer rollen op de rug om je onderrug een beetje te ontspannen.
Dus de handen onder de knie houden. Trek de borst naar voren. Zet je voet op hetzelfde niveau van de knie. En zet de andere voet ook op hetzelfde niveau. En dan, je mag bewegen met de benen geplooid of lager strekken. Rechterarm, linkerarm, blijf ademen en houden. So keep breathing, keep working with your belly muscles. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Knieën naar de borst, hoog naar de knieën en rollen. En terug. En rollen en terug. Oké, open de knieën en stretch. If you have back conditions, you shouldn't roll backwards. So when you're here, just go slowly down and bend the knees to your chest. And then go slowly up to start the next time. So what they say is, als je hebt onderrugproblemen of onderrugklachten, is best niet te rollen op je rug, zoals we hebben nog net gedaan. Dus wees heel voorzichtig. Dus adem in. Buiken trekken, adem uit, benen omhoog, aan de hoogte van je knieën. En je mag dat proberen, als je wilt, de benen volledig te strekken, maar dan draai ze naar buiten, zo in uitwaartse rotatie van de knieën. En dan strek je armen. Oké, rechter op. Linker op. Rechts op. Links op. Rechts op. Links op. Goed zo. Knieën naar de borst, hoofd naar de knieën en rollen naar achter. So if you have back conditions, so as I do, go lying down and come up. Als je rugproblemen, doe dat langzaam en voorzichtig, zoals ik doe. Oké. En dan de laatste. We gaan de knieën openen en stretchen hier. Goed, prima, zeer goed. We gaan hier de been kruisen, hand op de knie, draai om. En dan ben je rechtstaande op de mat. Ik ga opnieuw naar beneden. En we gaan eindigen, we gaan afronden met een paar oefeningen hier voor de armen. Ga terug met je benen aan heupbreedte, zoals in het begin van de les. En blijf rugspieren goed ontspannen. We gaan op de tienen. En we maken cirkeltjes, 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 cirkeltjes. 6 cirkels met de armen naar omhoog. En dan de hielen neer en op, adem in. En maak 6 cirkeltjes met de armen naar beneden. Oké, dus inademen, mooi strakke armen en op. 1, 2, 3, 4, 5 en 6. Inademen op. En neer. 1, 2, 3, 4, 5 en 6. Nog. Inademen op. En op. Inademen. En naar beneden. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oké. Draai de handen naar voren. Hou de ellebogen dicht van je lichaam. En we gaan hier met de hielen omhoog en tegelijk de ellebogen plooien. Dus hier 1, 2, 3, 4. Vingers open, handpalmen gestrekt. Oké, en laatste. Gestrek de armen naar voren. 1, 2. Blijf op de tienen staan, hou je hielen dicht. 3, 4. 5 en 6. Breng je armen naar beneden, breng ze naar de zijkanten. Hielen op. En neer. 2, 3, 4, 5 en 6. Oké, houden, armen gestrekt. Blijf met de hielen hoog. Draai de handpalmen naar beneden. Adem in. Buiken getrokken, draai naar rechts. Of naar links.
de gewoonte om in de spiegel te werken, sorry. En draaien naar de andere kant. En draaien. En draaien. Oké, ga terug naar beneden, armen naar beneden. En ontspannen. Oké, we gaan een beetje stretchen de achterkant van de dijen. Kruis de rechterbeen achter links. Breng je armen omhoog, de handen samen boven je hoofd. Stretch naar één kant. In het centrum inademen. Stretch naar de andere kant en uitademen. Oké, breng je armen naar beneden. Voorover buigen. Inademen. En afrollen, werken, werken. En nog een keer, armen omhoog. Stretch. Stretch. Open armen, voorover buigen. Inademen. En afrollen, werken naar werken. Oké, en we doen hetzelfde op de andere kant. Dus kruis de benen. De linkerbeen is nu achter rechts. We gaan armen naar omhoog brengen. En voorover buigen. Inademen. En afronden. En de tweede keer wel met de stretchen naar rechts en links. Dus armen omhoog. Stretch naar rechts. Stretch naar links. Spreid de armen, inademen. Voorover buigen, uitademen. Inademen. Afronden. Wervel naar wervel. Naar wervel. Oké, omkruis de benen. Plooien, inademen. Los. Plooien, inademen. Los. En de laatste keer in. En uitademen. En dat is 1,5 uur Pilates. Dus niet slecht voor vandaag, niet slecht om de dag te beëindigen. Bedankt om hier te zijn, bedankt om te kijken, bedankt voor de comments. Ik heb niets gelezen natuurlijk, maar ik ga dat straks lezen en liken en antwoorden als dat nodig is.